Kirana is a children's opera project. It's more of an interdisciplinary multimedia performance. So I'm using the word opera not in its traditional mode, but more in its contemporary interpretation. It's an outreach project where we would work with children from the city over a 4-day schedule leading to a full-blown performance. So the children from Leeuwarden were following workshops in music and in dance, workshops that would stimulate them and empower them to create their own material, leading to the performance. So what's exciting about this project is that every version is a different version. We've done this project in 10 different countries over the past 2 years, but children are different in every city. Beide armen. Armen langzaam op. En open. En één arm. Nou, het is niet heel moeilijk. Maar ja, het duurt wel even voordat je het onder de knie hebt. Want dan zijn er van die dingetjes. Dan doe je net even niet je armen goed. Doe je net die sprong niet goed. En dan moet het weer helemaal overnieuw. Dus ja. Hard werken dus. Ja, het is wel hard werken, ja. Armen langzaam omhoog. Ik zit ook op turnen en ik hoorde zeg maar, dat het modern werd. Dus ik dacht, dat vind ik ook veel leuker. Dat is iets meer voor mij. De kinderen zijn zo enthousiast. Het tilt ze echt boven zichzelf uit. Hè? Het is een hele mooie week. Ja, want wat zie je gebeuren met de kinderen? Wat ik zie gebeuren is dat kinderen die normaal tijdens rekentaal een beetje in zichzelf zijn, een beetje van, oh, ik kan het niet, een drempel ervaren. Die hebben nu iets van, jeetje, dit kan ik. Maar dit is leuk. School is gewoon leuk, weet je wel. En ja, bij sommige kinderen ervaar ik, jee, dit is ook wat we kunnen. We use digital animation in the performance, but it's digital animation based on artworks created by children. So we have 3 scenes in the production where the artworks would have been created by children from Leeuwarden way before we arrive, and then a digital animation team in Malta would create these videos that are projected during the performance to contribute towards narrative. We really enjoy working with the children from the school, from Leeuwarden. They're very creative. They give you great feedback. You know, they respond immediately to the tasks that we give them. We've worked with children or schools that are very inhibited culturally. So I have to work very hard to get them to react. But with these kids, it's been wonderful. They are not afraid to establish a contact. So they come up to you, they talk to you. Wat vind je het leukste onderdeel om te doen? Moeilijke vraag. Ik vind het eigenlijk allemaal wel leuk. Ja, maar een uitviering, vreed, ben je er zenuwachtig voor? Beetje wel, ja. Heel veel succes. Dank je wel. Sta op en freeze.